und die Bahn, das ist nicht für mich, der ich lebe oder du. Hotel ist bereit, Berlin bin ich, das erste Schwur. Du verrate du kennst den Ort, und wenn's ein Stückchen sehen. Want de voedsel vanavond is het niet meer om in stand te houden. We hopen dat iedereen die mening ook met ons deelt. Roesel, Allah. Zweedland eerst, Allah. De Roesel Carnaval, Allah. Kom op met, en dan gaat alle kerkje, zo haal, had dat een goed gedaan, ook als er van ik al is. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hier is terug, Prins Kirsten Twieler! Zo de goeie, hebben we veel gehad. Timo Dodemond als open rondlopen. Die had dat niet gezien, want dat leeft daar. Maar zijn adjudant wordt daarachter van popzak omgedoopt van ober deze avond tot adjudant. En dat is de goeie kameraad van Prins Geurs, bekend Prins Geurs, William Didde. Hij zei, ik moet een chocolade brengen. Duur zeggen, nee, dat moest er niet. Dus nu is er verder als adjudant van onze nieuwe prins. Dus steek, al onze nieuwe prins,
door de adjudant. Sowieso een adjudant dat betaalt, zit er de muts iets, misschien sterk iets verkeerd hem op. Even hem te lopen zijn dood geven. Maar, één van de drie is gedaan. Ik wil nu aan adjudant William vragen. Hij heeft zoals gezegd, ik kan ook weer raad. En ook de prinsenketting aan onze bekendste prins, Gus de Groen-Gerwe. En alle prinsen wat hier zien, ik weet het zelf ook, dit moment is magnifiek, want binnen nu en een seconde of 10 is de opeens prins van die deur. Of dat nu van Ekkel is, of van Sint-Gitteren, of van Berneren, of van Bommelskoonte. Dit is het moment hoe het eigenlijk voor deze is. En het is chic als de lui wat hier stoen, dat ook waarderen met gekeks hoe de bang wordt. Want wat nu gaat gebeuren is dat onze vuurzitter Jan de scepter gaat geven aan onze bekend vriend. En dan ga ik zeggen dat er echt prins is. Gus, vuurzitter. En hier staat vurig prins Gus, de tweede van de Zwaardzee. Ik, prins Gus II, heerser over het rijk van de Groeselers Wereldzeers. Van de helmheid tot aan Gatweijer als kips, van het spoorhuisje tot aan de beuk, van het varkensleukje tot aan het chiquet. En van de Trichterweg tot aan de eik. Proclameer ik prachtig aan de pracht, als tweede prins van de Groesel uit het aardgeslacht sprong, als kiersvierse blauwe grenadier vanaf de komende grote bron. Als oud-majeurke van de kleinschatterij, want trouw blief ik ook al ten allen tijd. Als machinist blief mij op de grote tractors en kronen, als rasachtig Groeselenaar met al drop en dronen. Als jeugdprins Gus in 2014, want trouw blief ik zoon van Ilian en Mul, maar dat is er al misschien. Als voetballer van Sint-Gitteren op de berg, vooral van de kantine van SCG is dat erg. Als oude broer van Fons met een goede kameraad. Als hoe lustig het, die zal reageren van de Benedictstraat. Bij de kwasten en de verfput van mijn groetje pa. Bij de gastvrijheid van mijn bloot eigen ma. Bij het bokken dat ik ga doen met mijn vriend. Bij weinig dat half leglozer, want dat vind ik zo. Bij de klanken van Roop de Nober en de aardprinsen. Bij heel werken, maar ook lekker lezen. Bij de schoentradities van de Groeseler carnaval zeg ik wie de komende vastelavond worden zal. Ten eerste, het zal niet iedereen lukken een vrijdag carnaval in Groesel te vieren. Maar ik zou het wel heel paar vinden als we dat toch zouden proberen. Ten tweede, veel jonglui wil ik niet vastelavond in de deur zien, want vooral door hun vuur genoeg leven erin. Ten derde, hou het gezellig, maak geen trammeland met carnaval, maar
het gedoons gewoon even lekker aan de kant. Ten vierde, stop niet met de Stilte, alstublieft. stop niet achter het stuur met een stuk in de kloeten. Vuurder het wet, heb je een heel gepeperde boete. Ten vijfde, geef ik dadelijk spontaan op om onze raad uit te breien, want daar zien er een paar die er met uit willen scheien. Ten zesde, het liefste maak voor een raad van 22 te van, want licht werk werd gewakt door vuil hand. Ten zevende, aan de jeugd, aan de ouderen en al de tussenin, ik wil ik mezelf en origineel verkleid op mijn principal zien. Ten achtste, kom voor carnavalszondag gerust met nou chique ideeën, dat is niet veel wat ik u zal voorbijen. Ten negende, dodig de moeite om in de optocht met te gaan, langs de kant van de weg kent je altijd nog goed doen. Ten tiende, lekker nobels uit wie het op die zich zit met de mumpjes. Ze roven groen de beertelaat leeg en hebben hoekstumpjes. Ten elfde, ik prins Gus een tweede zal gang ze kom verzorgen om samen met u er een superper carnaval van te maken. Groes op af! Groesel als Weetnaamseers, Allah! Groesel vastelavond, Allah! We beginnen met het teruggeven van de oude prinsenmuts, de steek, al oud-prins Jon. Witter staat op, orkest staat op. En dan wil ik vragen, ik heb niet al aanschoot gewoon. Wil ik vragen of ook onze nieuwe prins, Rustin II, het groentje wil teruggeven aan prinses Nathalie. Wel, dit is wat de planning. Dank welkom. Dank Dank je ook. We willen het allemaal zeggen dus carnaval. Ja, ik heb toch Aan! Wist het niet nou? Neem zo nog uit. Hé, Jurgen! Ja, verdomme! Dank je. Weet ervan! Dank! Rens, proficiat! Heel wat plezier! Hij wil! Kom maar, ja! Nou, ik is vriend! Pizza! Dank je. Je zit goed genoeg op de achterrand. Ja, Dank je. ik heb kasten bij man, dat met op! Ja, dat is het! Ja, wil het! Ik wil het nog! Hoi!
maar weg. Hoi. Help hem. Ja. Ik zeg dat er